Ja mensen, jullie kan mij uitchecken op YouTube, Team Stialis Records. Of als jullie naar andere druk jullie maar Tom Kobos, ga ik prijs nog altijd uitskop. Ik is maar net nou 8 maanden in die Cayman. Ik heb maar laatst jaar begonnen september maand, zo ik ga door een voor een jaar. Zo ja, als je die kans krijgt, gaat like, share en subscribe met channel. Usas pana, usas pana, usas pana, Team Stialis usas pana, usas pana, usas pana, usas pana, Team Stialis usas pana, usas pana, usas pana, usas pana, Team Stialis usas pana, usas pana, usas pana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usa records sani, in kobos op bibi. Als met die chobits, is een kobos op top. En die kans is jou my dop. Ik zet erop het, is een iets met pop, zij pop het. En ze weet dan nou wie is op het. Als Stialis een fijne sect op het. En ze weet dan ze wel lang gepop is, soep op het. Ik zet erop het, is een iets met pop, zij pop het. En ze weet dan nou wie is op het. Als Stialis een fijne sect op het. Die kun je wel lang nog op is, soep op het. Soep op het. Ja, dus jullie gehoord het mensen. In kon lekker niet liven, kon check het uit. Dat staat lekker hier man, die waren niet. Usas pana, usas pana, usas pana, Team Stialis usas pana. Usas pana, usas pana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Sexy Java boy, sexy Java boy, sexy Java boy. Ik ben net een shout-out geven wat zeuks voor die beats. Dankie. Als ik nou begin in de wiet zit het te sannen. En ik is aan nou mijn gespen nog gooi die box in haar drink kotsen. Stoep en kou, zij is lastig. En ik zie jou kou, zij is lastig. Nee wacht man, dat is aan nog die dag man. En ik is aan een nieskag man. En ik is aan een other level. En ik koop zij usse. En ik koop zij usse devil. Pak je zak, zij gaat nou bamba. Team Stialis jou tijd mama. En ze weet dus is kaka. Ons bamba die feestig man. Kies het dan in de broek. En ik kan zien kobos boek. Kies het dan in de broek. En ik kan zien kobos boek. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana, usas bana. Usas bana, Team Stialis usas bana. Usas bana. Ja mensen, hij is maar niet te begin. Van grote dingen wat voorleven voor jullie zo. Mijn rechte naam is eindelijk Enrique. Mijn tweede naam is Enzo. Mijn van is Maarten zo. Ik is eindelijk Mastum Kobos. Of als jullie niet een naam van mij kan zien, dan willen we mystics. Ja, als jullie zo screw op jullie phone, dan kan jullie unpop op je live. En zo, dan kan jullie het uitchecken. Als ook al koud die buiten, zo ja, lekker. Dan kijk jullie op jullie phone. En zo, tot wanneer het klaar gaat maken, dan kan jullie het zien ook. Op je page en zo. Zo ja, net liefde van mijn kant af. Die man wat nou eerst hier kom is Luca Maino. Als jullie hem kennen, dan ken je hem.
Ons gaat nou schrijven baba, Samti Maino Baba, ons gaat nou bamba mama. Samti Maino Baba, zij witaan. Ons gaat nou bamba mama, zij witaan. Ons gaat nou Maino Baba, Samti Maino Baba. Ons gaat nou bamba mama, Samti Maino Baba, zij witaan. Samti Maino Baba, zij witaan. Santi Maino Baba, ja. Ik breng aan haar blessings terug als die mensen wat nog wel slapen op mij. Jelle moet niet zo slapen, ik kan ze nog heel tijd sa. Ik breng aan haar feeling terug als een kop als heel tijd. Samen met die zij dik sunny, in die ken niet Yasugi. Maar ze kan zij wat die ken niet, als die mij nog heel tijd. Maar ze kan zij wat die ken niet, als die mij nog heel tijd. Maar ze kan zij wat die ken niet, als die mij nog heel tijd. Was is aan nou heel tijd sa, was is jong te blij. Schud je lijf van kant tot kant, meisje kan zij aan niet brand. Schud je lijf van kant tot kant, meisje kan zij aan niet brand. Ze stop, ik zei wow, meisje kan nou mij shot. Ik zei stop, ik zei wow, meisje kan nou mij shot. Die hele later, was doen het met lust. Als aan hij tijd van die jaar, was gaat er nou te bentu mama. Ik word dan nu altijd geboekt. Nou wie kan nou 10 aan mij staan? Ik word dan nu altijd geboekt. Nou wie kan nou 10 aan mij staan? Still going, don't let me go. I'm in love with you. Ik krijg gevoel, zij is mijne. Still going, don't let me go. I'm in love with you. Ik krijg gevoel, zij is mijne. Still going, don't let me go. I'm in love with you. Ik krijg gevoel, zij is mijne. Still going, don't let me go. I'm in love with you. Ik krijg gevoel, zij is mijne. 7600 satanga, iyo, iyo, iyo. 7600 satanga, iyo, iyo, iyo. Nou schrijven baba, Samti Maino Baba. Don't let me go, I'm in love with you. Ons gaat nou bamba mama, Samti Maino Baba. Zij witaan, I'm in love with you. Ik zet, die bamba let mij slide. Die voelde let you on. Ons gaat nou schrijven baba, Samti Maino Baba. Ons gaat niet go, I'm in love with you. Ons gaat nou schrijven baba, Samti Maino Baba. Ons gaat nou bamba mama, Samti Maino Baba. Zij witaan. Santi Maino mama, zij witaan. I'm in love with you. Ons gaat nou schrijven baba, Samti Maino Baba. Ons gaat nou bamba mama, Samti Maino Baba. Zij witaan. Meisje kan zij wat die ken niet, als die mij nou heel tijd. Meisje kan zij wat die ken niet, als die mij nou heel tijd. Meisje kan zij wat die ken niet, als die mij nou heel tijd. Was als je om te blij, was als je om te blij. So ja mensen, het is maar die begin van grote dingen en zo. Ik is nou eindelijk in die mood om voor zo te join als jullie niet wel kennen als op YouTube team voor zo. Al het meer zijn zo ja. Ik kon een grote dingen voor jullie, maar niet waren die in binnenkort. Gaat ik die jaar of volgende jaar gaat ik van mijn pretty fietsen zo. Ja, als jullie tijd heeft om in te checken, gaat checken. En als jullie gaat subscriben op mijn channel. Alsjeblieft, Team Stialis Records, zoals jullie niet Team Stialis Records kan searchen, maar stom kopen, ze gaan mijn channel uitskopen. Ga subscribe en zeg alsjeblieft. Er is nog groot ding op pad voor jullie, maar niet waren niet, die jaren is nog lang, is amper uit dit van die jaar. Die ene is voor die gallies, buiten. Die ene is voor die gallies. So ja, ik ga binnenkort een music video schiet. Some shot by Charlie. Hij is misschien volgende man of een maand na. Ik ga jullie die datum insturen. Wanneer jullie kan pull up bij mij om een music video te schieten. So, ik ga die naam wat bijvoorbeeld ons is binnen. Ga ik eerst bijvoorbeeld. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama.
ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Mijn mama, onze zie om te blij. Nou nee, daar is niet stellies, breng nee de te. Mijn mama, ons aan het tijd van nia. Ons aan kak maak mama. Mijn mama, onze zie om te blij. Nou nee, daar is niet stellies, breng nee de te. Mijn mama, ons aan het tijd van nia. Ons aan kak maak mama. Ons aan het tijd van nia. Ons aan kak maak mama. Ons zijn niet beste, ons naam drijven plekken. Ons recht voor feestig, ons net bengas op bengas. Dat is aan nou maandag, en ons zit in het docket van Sarah. Zij is wie zij is, salam alaikum. Laat die galis voorbij kom, zij het aan een lekker lijf. Ik hou van hij acne, te dit aan het different thuis. Worden bamba van plekken, worden bamba met numbers. With your speakers, dat is aan de jelly season. Yo, dat is aan de jelly season. Yo. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama, oelila, alala, ik zie een gali mama. Ja mensen, als jullie camera uitzet met YouTube channel, ik ga het weer zien. Team Stialis, Mastum Kobos. Zo ja, van volgende jaar ja. Gaat ik naar mijn pretty fietsen, zo ja, kunnen grote dingen voor jullie. Washa. Ik zet, ik ben beleid bij slide. Ik voel net een nieuw one. Ik voel naar lip. Worry, die zijn die mensen. Worden die net sievers. Ja, ga nou hoor. Ja, ga nou hoor. Kom ik hier, ja. Zo. Pop on mensen man. Als jullie live kijken op jullie phone en zo. Of gaat zoals bij mij. Team Stialis. Dan ga je het krijgen. Worry. Siva broesa, siva chains, siva lijnen, siva brains, siva kusten, siva borrel, siva gali, siva daad. Je gaat bamba, en het galis op galis. Mijn mama, was gaat bamba, en het galis op galis. Mijn mama. Siva broesa, siva chains, siva lijnen, siva brains, siva kusten, siva borrel, siva gali, siva daad. Je gaat bamba, en het galis op galis. Mijn mama, was gaat bamba. En het galis op galis, mijn mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama. Oelila, alala, ik zie een gali mama.
Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama. Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama, oelila, alala. Ek sien 'n gali mama. Ek sien 'n gali mama. So ja mense, dis maar net vir nou van my EP. 3 numbers julle bevorm, so as julle wil gaan uitcheck, gaat search my YouTube channel Team Stylies, dan gaan julle my volle EP kry. Ek gaan nog miskien in die weekend nog 1 track drop van my EP om my 6 numbers vol te maak. So as julle die kans kry, gaat YouTube toe, gaat subscribe op my channel Team Stylies en gaat share en druk die notification button, poep. So as ek gaat drop, gaat het opskop by julle phone en ek gaat het sê op Facebook ook. Ek gaan my link sê en my Facebook gaat ek ook nog goed is vir julle drop. Maar ek gaat vir julle sê wanneer gaan ek het drop en my TikTok account, Mastom Kobos, gaat search het, dan gaat het uitskop af vir julle. Ek het ook haar gedrop my goed te soek. So as julle my gaan uitcheck, gaat check het uit. Geen liefde vir my man, ek is maar nou fris in die game man, ek gaat nou 'n jaar in, nou September man, gaan ek 'n jaar in die game man. So, bring van my liefde en so, maar binnekort gaat ons en even maar net sê vir die Kingsleys, ek is nou deel van die Kingsleys, hy is 'n groot span wat ons nou begin het. Shout out vir Jonwell Kingsley, van die Kingsleys, Byron Kingsley, Digo Kingsley, even maar net sê vir julle, JT Kingsley, en ja, hy is maar my team wat ek elke dag met move, ons is elke dag saam, so, ons draai maar net, om ons eie record label te begin, so, ons is besig met groot dinge, die Kingsley is besig met 'n EP, ons is besig met 'n Amapiano EP, so, haal jy 'n klomp goed vir julle voor van die Kingsleys af, so, ja, die wil my net vir julle sê dankie, dat julle ingecheck het, die wat ingecheck het, en as gaat gedrop word, so julle kan nog altyd gaat stream, en gaat love, so, die wil my net sê dankie, wat die mense my journey het maar begin by, ek was graad 8, toe begin my journey, ek het gehou van muziek, ek het maar altyd geluister, toe hoor ek maar net, hier 20, hip-hop team op, Tempo Boys, toe gaat luister ek die muziek, wat hulle doen, toe sien ek een interest in die, wat hulle doen, toe hoor ek maar net, nee, het klink lekker, toe begin ek self, net in my gedachte, die altyd, te sing in my gedachten, maar ek het van niemand gesê nie, en na op een tyd, toe begin ek te skryf, toe dink die mense, wat hy my naaiken aan, hy sê lekker in sy kop, hy begin songs maar van jou, en sikke goed, toe waar ek, toe kom meet ek vir Team Kenny, even net een shout-out geven, vir Papa Nakla, hy het my inspiratie gegee, om redig in die game te klim, om muziek te maak, om muziek lief te het, en ek het net die altyd muziek geluister, en toe, my eerste number was Weisje Holze, en net wat Jack Winner shout-out gee, en vir Homza, wat die number produce het, so ja, as jylle gaan uitcheck, hy number het lekker gehad toe by Hardop nou, 1.2 k, Hardop by nou op YouTube, so ja, ek is maar fris in die game, so jylle kan my gaan uitcheck, so ja, hy is nou, maar gaan nog klom, vele dinge vir jylle kom, so ja, shout-out, Mastom Kobos, Team Stylies, ons is hier, en ek wil een shout-out gee vir Amaparati Records, ja, en vir Team Fosso, my nieuwe team, shout-out. En zo voor zich gaan, booking info, hoe kunnen de mensen van die handen? Booking info, as jylle vir my soek, jylle kan net vir Jonwell Kingsley contact, by sy nommer, ek is nou deel van die Kingsley fame, dan kan jylle net vir Jonwell Kingsley een boodskap stuur, om vir ons te boek, so ja, hy het jylle het.